zit hier in een prachtige accommodatie van Sporting. En ja, alles is hier wel perfect eigenlijk. Eten net was goed. En hotelkamers zijn goed, televisies. En ja, het is lekker weer. Dus ja, omstandigheden zijn perfect. Ja, een mooie academie hier in Portugal. En ja, het is weer iets nieuws als in Nederland. Ja, hier komen ze allemaal bij elkaar en eten ze allemaal samen. Spelers van het eerste, spelers van onder 13 hoorde ik net. Dus ja, het is mooi om het mee te maken weer hier in Portugal. Dus je hebt eigenlijk alles erop en eraan. Ook leuk dat je zeg maar verblijfsplaats hebt voor de spelers zelf. En ja, het veld ligt er goed bij, dus ik vind het allemaal wel goed. Voor de mensen die de situatie niet kennen, kun je eens uitleggen hoe de situatie eruit ziet in jullie pool? Ja, we hebben 6 punten. Celtic heeft er 3, Estovilla heeft er ook 3 en Sporting heeft er 6. Dat is nog heel erg spannend. Als je hier een goed resultaat had dan, en thuis, ja, thuis Celtic moet je dan gewoon winnen. En dan kan je uit Estovilla kan je ook nog kijken wat je haalt. Dus ja, dan is alles nog mogelijk in deze pool. Dus deze wedstrijden ja, die gaan uiteindelijk beslissen wie er wel of niet doorgaat. Ja, we begonnen eerst met een rustige inlopen en daarna deden we een rondootje voor de beleving in het team. En toen hebben we een positiespel gedaan om even in het ritme te komen van morgen. Ja, het was, ik stond eigenlijk in het midden. Ik stond in het midden en de trainer zei van ja, hij wil niet dat wij de bal onder onze voet houden. Want ja, dat doen, ja, de meeste spelers doen dat om het spel eruit te halen. En hij zei, je moet de hele tijd tikken, dus dan is het moeilijk voor degene die in het midden staan om juist een moment te zoeken om die bal te pakken. En de bal ging denk ik 25 keer rond of zo. Een paar jongens die moesten een aantal keer in het midden, 55 keer rondgespeeld. En ja, dan is de beleving hoog en wordt te veel gelachen. En daarna nog een afwerkvorm om iedereen even op scherp te zetten. En, dus goed gegaan. Dus, Ja, hij zat er lekker in, kreeg een bal van Moussa. Ik nam hem goed aan en ja, schoot hem heerlijk in de bovenhoek. Dit was een vorm dat de buitenspeler een steekbal naar binnen krijgt. En Jordi neemt hem mee naar binnen, neemt hem aan en die neemt gewoon vol op de slof. Gewoon links in de rechterhoek, gewoon in de haak. Ik weet dat Jordi hard kan schieten, maar zo. Die schoot hij echt voor de kruising. Ja, ja, dat was lekker, raakt hem vol. Maar moet je naar binnen. Ja, ja. We zullen naar binnen gaan. Ja, dankjewel. Hey, kom dan tegen alles. Kom naar binnen. Als je niks gedaan hebt, kun je gewoon naar binnen. Je hebt niks gedaan. Ze noemen mij Sada. Dat komt vooral, ja, zo ben ik van klas van, word ik zo genoemd. En ook vooral omdat wij twee mo's in ons hebben. Mo Rai en Mo Mahmoud. En vandaar dat ze mij Sada noemen en Mo Rai Mo. Het komt uit mijn geboorteland Irak, in het noorden van Irak, daar kom ik vandaan. En ja, mijn oma heeft mij sinds klein was, heeft ze me ja, bijnaam Sada gegeven.
ik denk dat we niet al te veel ruimte weg moeten geven achterin. Want ze hebben wel goede individuele kwaliteiten. Met die nummer 6 vorige keer was wel een hele goede speler. Aanvoerder was wel gevaarlijk. Dus ja, ik denk dat we veel vanuit de omschakeling gevaarlijk kunnen worden. En ja, van daaruit moeten we zorgen dat we een goal kunnen maken en misschien wel meer gaan zijn. Ze zullen op revanche gevoelens zijn. En ja, we moeten ook gewoon scherp zijn. En net als thuis bij ons moeten we alles eraan doen om te winnen. We hebben al een keer van hun gewonnen, dus ja, het is nou... Ja, het is wel een lastige wedstrijd te worden. Thuis hebben we 3 punten gepakt en ik denk een revanche willen. Ik weet niet of ik ga spelen, maar als ik ga spelen dan... Ja, het is natuurlijk wel een ander niveau. Het is een hoger niveau, dus ja, het wordt wel veel van je verwacht, maar ik ga gewoon mijn ding doen. Daar zijn wel een zeer technische ploeg, dus ja, dan wordt het natuurlijk geen makkelijke wedstrijd. Want dat geeft ook niet. Het is een mooie uitdaging om hier een goed resultaat te gaan behalen. En wat heeft u de jongens meegegeven voor vanavond? Ja, dat, ondanks dat we in het stadion spelen, misschien maakt dat indruk op de spelers, maar dat we gewoon ons eigen spel moeten gaan spelen of al durven te voetballen. En we hebben al thuis laten zien dat we in ieder geval ons met hun kunnen meten en dat moeten we eigenlijk vandaag weer doen. En als we daar de strijd mee aangaan, dan kijken we wat voor resultaten we kunnen behalen. We zijn hier met 2 keepers. Je weet dat er maar eentje gaat spelen. Hoe ga je daarmee om? Ja, je bereidt je natuurlijk het beste voor tot je het moment hoort wie gaat spelen. En dan, ja, als je dan speelt, is het natuurlijk fijn. Gewoon leuk om zo'n wedstrijd mee te maken. Maar als je niet speelt, is het een teleurstelling. Maar je moet je er snel voor inzetten om die andere keeper zo goed mogelijk voorbereiden. Jesse gaat keepen. En ik denk dat hij heeft de meeste wedstrijden gekiept, sowieso een aantal wedstrijden. Erik Verstappen die is achtergebleven omdat een keeper bij het eerste geblesseerd is. Dus voor noodgevallen zal hij daar aan de bak moeten. En daar heb ik gekozen om Jesse te laten starten. Maakt een goede indruk tot nu toe. Nou, ik vind dat beide keepers heel professioneel met elkaar omgaan. Of de een speelt of de ander speelt. Ze maken elkaar goed warm, zijn goed met hun vak bezig. En ze zijn leergierig. En ze steunen elkaar, ondanks dat ze eigenlijk elkaars concurrenten zijn. En ik denk dat hun een voorbeeld zijn voor het team. Ik denk dat we gewoon met een gelijkspelletje de rust in moeten gaan. En dan weer eigenlijk hetzelfde als vorige keer, een beetje einde wedstrijd de 1-0 maken. En dan eigenlijk wat we vorige keer niet hebben gedaan, nu wel de 2-0 maken. En dan niet dat het laatste seconde nog kriebelig wordt. Ik hier punt je best schijnt over. Nummer 1, Jess Bartman. Nummer 2, Bram Velken. Nummer 3, Menno Kocs. Nummer 4, Jovic Hendricks. Nummer 5, Sander Jezekers. Nummer 6, Thomas Korsten. Nummer 7, geweldig. Het is een droom die eigenlijk een beetje uitkomt, want je droomt om profvoetbal te worden. En als ze jou nu al mogen proeven hoe het is, met een klein, ik weet niet hoeveel, 1000? Ja, een klein beetje 1000 mensen. Van ja, ik vond het wel geweldig. Toen we hoorden dat we hier in het stadion zouden spelen, waren we allemaal heel enthousiast. Een heel groot stadion, volgens mij kunnen er iets van 15.000 man in. We zaten er dan niet, maar toch. Ja, de hele ambiance, de sfeer eromheen. Dat is wel echt prachtig. We verwachten een beetje de tergensporting, dat ze natuurlijk van ons hebben verloren. Deel zien we de tweede keer. Dus ik verwacht een fel sporting, maar ja, ik weet niet, het kan alle kanten op. Ging wel goed, alleen ja, eigen fout een beetje, de mannetje laten gaan en dan voorzetten, een doelpunt 1-0.
Volgens mij liet de keeper hem gaan of zo. En toen kwam hij bij de tweede paal, tikte de speler hem erin. En daarna kom je terug. Goed terug met 1-1. Het was volgens mij een omschakeling of zo. Ik kreeg een bal van Rij. Neem het mee. En ja, ik daar besloot om laat me, ja, ik kon ook voorgeven, maar ik besloot om gewoon te schieten. En met ja, volle overtuiging gaat hij erin. En dan ben je blij. Het gevoel hier is eigenlijk, je hebt meer grip over de wedstrijd. En aan de tweede helft denken we, ja, dit moeten we winnen eigenlijk. Dan geef je een individuele fout. Dan is het 2-1. Dus een voorzet volgens mij. En die moet gewoon klem pakken en die laat ik los. En ja, ik probeer hem nog te herstellen. Maar dat lukte niet. Ja, 2-1. Ik kom nu weer goed terug. 2-2. Ja, ik zie de bal erin vliegen. Hè. 2-2. Ik keek zelf eventjes. Zit hij nou of niet? Ja, en toen zag ik Geraldo de bal uit de net al. En dat zei ja, 2-2. En toen ging ik naar Elvio toe. Ik dacht, ja, dit moeten we eigenlijk niet meer weggeven. Maar ja. Ja, dit is wel pijn. Ja. Met geluk komen we nog terug in de wedstrijd. Maar daarna kwam het niet meer goed. En de derde goal vanaf de zijkant ook. Op de 16 stond hij helemaal vrij. En die klopt hem lang ook binnen. Vierde goal, een counter van hun. Komt 1-1 met mij. Ik weet hem nog aan te tikken naar de buitenkant. Ik stond nog op de doellijn en ik dacht dat hij hem tweede paal zou geven, maar hij schoot hem eerste paal. Ik had hem op zich volgens mij nog wel kunnen hebben, maar ik kwam niet uit met mijn passen. We hebben op zich wel heel hard gewerkt met z'n allen. Maar ja, het zijn toch details die het zeg maar beslissen. Want ik denk dat we hier niet hadden hoeven te verliezen. Nou, dat doet pijn. Ik zit met pijn in mijn hart. Ik had graag hier willen winnen, maar ja, dat zei zo. Het gaat niet echt hoe ik graag wil. En dan moet je gewoon hard werken en zo. En deze wedstrijden zijn belangrijk omdat je laat zien dat je waardig kan zijn voor het team. Ja, ook als er belangrijke spelers zijn hier, dan moet je ook laten zien dat jij één van de belangrijke spelers wil zijn. En dat is het ook. Ja, de laatste twee duels zeg maar, zijn cruciaal denk ik voor de plaatsing. Het is wel typisch dat we twee thuiswedstrijden winnen en de uitwedstrijd dat we het daar laten liggen. Misschien heeft het met de druk te maken die meekomt uit, weet je wel, publiek tegen. Maar ja, dat zou eigenlijk niet uit moeten maken. Ik denk dat we gewoon de volgende wedstrijd weer voor moeten gaan. En die ervoor zorgen dat we die winnen. En dat we dan nog wel kans maken om door te gaan. We begonnen goed. Maar dat wil je niet zeggen dat we twee wedstrijden hebben verloren achter elkaar. Dat de kansen al weg zijn. Nee, we kunnen nog steeds doorgaan. Als we gewoon goede resultaten halen bij Aston Villa. En dan kan je focussen op Celtic thuis. En dan kan je alles erin gooien. Maar nu gaan zeggen van het gaat moeilijk worden. Nee, het is voetbal. Alles kan gebeuren. En thuis winnen jullie alles? Thuis winnen we zeker alles. En uit in Birmingham ook? Daar gaan we op. Daar gaan we voor.